Een spannend moment voor de zandjenierige Roos Kupus uit Hudde Griep. Ze maakt de taptoespielige vrouw Gint aan een 2 minuten stilte moment. Dit is de nationale bennenbetinking. Heel bijzonder vindt ze. Ja, het is altijd een heel beladen moment dat de taptoe spelen wordt. Maar de oorlog komt natuurlijk nou weer heel dichtbij, dus het is wel extra spannend. Roos het geen podiumvrees, want ze het vaker voor groot publiek spelen. Ze bijgelijks maaidien onder het Prinses Christina concours. Al is het podium krek wat oors. Ik sta op de vuurtour bij de ingang van de dioram. En daar maak ik opspelen op de vuurtour. Dan mag ik geen hichtevrees hebben. Ik zit vast, ik ben zeker, dus dan moet het goed komen. De nationale bennenbetinking is live te volgen via nationalekinderherdenking.nl.